My sin was before me. I was swallowed by pride. But out of the darkness, you brought me to your light. You showed me new mercy and opened up my eyes. From the day you saved my soul, till the very moment when I come home, I'll sing, I'll dance, my heart will overflow. From the day you saved my soul. Is all around, and endless joy is the only sound. Oh, rest my heart forever now. Oh, in your arms I'll always be found. My soul, till the very moment when I come home, I'll sing, I'll dance, my heart will overflow. From the day you saved my soul. My love is yours. Goeie allereerst en van harte welkom bij RTV NOF. Wat fijn dat je weer sjuggen of harkje via de radio op deze prachtige, zinnige Pinkstermenje. Van Vogelsang staat hier in Vinkleester. Normaal sprutsen het decor in de bosken en hier in de omjouwing voor de Pinksterfeesten. Wel bekend, maar in deze bijzondere tijden is dat net mogelijk. En daarom brengen we jou samen met de organisatie van het Pinksterfeest Vinkleester deze speciale dienst. Vanuit het Vogelsangstaten, vanuit dit prachtige bos, maar als voorganger dominee Alexander Aalderink en de muzikale begeleiding is van de band Lighthouse. Dit is de dienst en daarna kun je ook Jan aan de collecte. En het doel van deze collecte, van deze kerkendienst, is speciaal voor de organisatie zelfs van de Pinksterfeest Vinkleester. Want ze gaan wel kosten maken om dit hier voor te bereiden. Maar ik volgend hier willen zij ook op naar de Pinksterfeest organiseren. En daar kunnen we jouw hulp ook heel goed bij gebruiken. Ga naar pinksterfeest.com om daar jouw collectegilden achter te laten. Dat kent tijdens de dienst en dus ik naar de dienst. En wij bevelen deze natuurlijk van harte bij je aan. Wij wensen jou namens alle vrijwilligers die hier het aanwezig binnen een hele mooie, een zinnige, maar vooral hele gezegende dienstdag. Goedemorgen allereerst. Fijn dat je hier binnen. Goedemorgen allemaal. Fijn dat jullie er zijn. Mijn naam is Mariant van der Zwaag en ik sta hier namens Zendingsfeest Pinksterfeesten Veenklooster. En we staan hier op een bijzondere plek. We staan hier in de tuin van Vogelsangstaten. Het is een bijzondere tijd. En normaal gesproken waren we de dienst te Velde begonnen. En zaten we met z'n allen in het bos. Was ik zelf druk bezig met de laatste puntjes op de i aan het zetten voor de beleefroute. Het is ook een bijzonder moment dat dit nu toch gebeuren kan. Dat we hier als Pinksterfeestcommissie dit mogen organiseren samen met de band Lighthouse en voorganger dominee Aalderink. Dat vinden we heel bijzonder. Wij voelen dat een stukje gedrevenheid door de geest, dat hij verlangen legde op ons hart om dit mogelijk te maken. En daar willen we dank voor geven. Wij willen dat doen in dankbaarheid naar alle mensen die dit mogelijk hebben gemaakt. Naar de band Lighthouse, naar de voorganger. Maar we willen ze ook zeker God daarin betrekken. En daarvoor willen we met elkaar bidden. Dus mag ik jullie voorgaan in gebed. Trouwe Vader in de hemel, dank je wel. Dank je wel dat we op deze bijzondere plek mogen staan, Heer. Dat u ons hier heeft geplaatst. Heer, dat u ons hart heeft aangeraakt. Heer, dank je wel daarvoor. Heer, zo willen we bidden, Heer, dat u tijdens dit uur met ons wil zijn. Dat we uw Pinksterfeest, Heer, opnieuw mogen gedenken, Heer, mogen beleven in ons hart. En zo bidden we ook dat harten geraakt mogen worden, geopend mogen worden, zodat uw geest en uw licht daardoorheen mag schijnen. Heer, door de liederen, door Gods woord. Heer, wij bidden daarvoor. Wij leggen het bij u neer. Zo leggen
we ook de dingen neer, Heer, die ons belasten, Heer, waar we ons zorgen over maken. Heer, in deze tijd. Heer, u kent onze harten, Heer. Wees met ons verbonden, wees ons nabij. Heer, wilt u deze morgen zegenen, Heer. Hier op deze plek, Heer, maar ook daarbuiten, in de huiskamers, Heer, waar we ook zijn. Heer, op de bank, in ons bed, Heer, in de tuin, Heer, zegen ons al goede. Neem ons in uw hoede en verhef uw aangezicht over ons en geef ons uw licht. Heer, daarvoor danken wij u en bidden wij u. In de naam van Jezus. Amen. In de Bijbel staat, in Handelingen 1, vers 8... Maar wanneer de Heilige Geest over jullie komt, zullen jullie kracht ontvangen en van mij getuigen. In Jeruzalem, in heel Judea en Samaria, tot aan de uiteinden van de aarde. Waar Jezus verschijnt, daar gebeurt iets. Zo was het ook met Paulus. Saulus werd Paulus. Zo was het met Zacchaeus. Zo was het met ons. Ons hart werd geraakt. Wij ervoeren dat in de voorbereidingen naar het Pinksterfeest, dat toen we onze focus op Jezus gingen leggen, er iets gebeurde. Zo komen we samen, ieder jaar, en nu net iets anders. Maar het Pinksterfeest gaat door. Door de harten, door mensen. En zo zien we dat mensen geraakt mogen worden. Zien we dat mensen vernieuwd mogen worden. Dat er herstel is. Dat er vreugde is in plaats van verdriet. Dat er troost mag zijn. Dat er hoop is. En dat heeft ons gebracht tot het thema waar Jezus verschijnt. Wordt alles nieuw. En dat thema, dat wordt dit jaar vertaald door de band Lighthouse, welkom, en door dominee Alderink. En zij zullen voor ons het thema vertalen. En wij wensen u daarbij verder een goede dienst. Samen in de naam van Jezus heffen wij een loflied aan, want de Geest spreekt alle talen.
Prachtig om dat zo met elkaar te beluisteren en te bezingen. Ik ben al aangekondigd, mijn naam is dominee Alexander Aalderink. En we willen vanmorgen nadenken over dat lied. Dat gaat over Jezus overwinnaar. En het is net al door Marjan aangekondigd. Waar Jezus verschijnt, daar wordt alles nieuw. Op deze tweede Pinksterdag willen we daar met elkaar over nadenken. En ik heb 2 Bijbelgedeelten uitgezocht die ook gaan over dat Jezus de dood heeft overwonnen, de zonde heeft overwonnen en ook een gedeelte hoe wij met Christus Jezus ook overwinnaar kunnen zijn, mogen zijn, door genade alleen. Het zijn 2 gedeelten, u kunt dat meelezen in het beeld. 1 Korinthe 15 vanaf vers 54 tot 58 lezen we en daarna uit Romeinen 8 vers 35 tot 39. Daar staat geschreven: dan zal het woord geschieden dat geschreven staat. De dood is verslonden tot overwinning. Dood, waar is uw prikkel? Graf, waar is uw overwinning? De prikkel nu van de dood is de zonde. En de kracht van de zonde is de wet. Maar God zij dank, die ons de overwinning geeft door onze Heer Jezus Christus. Daarom, mijn geliefde broeders en zusters, wees standvastig, onwankelbaar, altijd overvloedig in het werk van de Heere, in de wetenschap dat uw inspanning niet te vergeefs is in de Heere. Dan gaan we naar Romeinen 8 vanaf vers 35. Paulus schrijft daar: wie zal ons scheiden van de liefde van Christus? Verdrukking, of benauwdheid, of vervolging, of honger, of naaktheid, of gevaar, of zwaard. Zoals geschreven staat. Want omwille van u worden wij de hele dag gedood. We worden beschouwd als slachtschapen. Maar in dit alles zijn wij meer dan overwinnaars. Door hem die ons heeft liefgehad. Want ik ben ervan overtuigd dat nog dood, nog leven, nog engelen, nog overheden, nog krachten, nog tegenwoordige, nog toekomende dingen, nog hoogte, nog diepte, nog enig ander schepsel ons zal kunnen scheiden van de liefde van God in Christus Jezus, onze Heere. 2 gedeelten hebben we zo met elkaar gelezen. Die gaan over Jezus is overwinnaar. En wij mogen in die overwinning delen door de kracht van de Heilige Geest. Voordat we daar naar gaan luisteren in een overdenking, geef ik eerst nog weer het woord aan Lighthouse. Het volgende lied wat we graag met u willen zingen is opwekking 648, Levende Offers. Waarin we mogen denken aan wat Jezus voor ons heeft gedaan. Dat hij voor ons aan het kruis is gestorven. En als dank voor zijn liefde mogen wij hem aanbidden. En dat is ook wat we vandaag op deze tweede Pinksterdag mogen doen. Dat we mogen gedenken dat de Heilige Geest is neergedaald. En dat we zijn stem ook mogen verstaan. En hier zijn wij als levende offers, Heer.
volgende lied wat we met u willen gaan zingen is Heer, uw licht en uw liefde schijnen. Iets waar we ook bij stil mogen staan en wat er in het refrein ook wordt gezegd. Kom, Jezus, kom. Vul dit land met uw heerlijkheid. Kom, Heilige Geest, stort op ons uw vuur. En dat mogen we in deze tijd ook gedenken, dat de Heilige Geest is neergedaald en dat wij vervuld mogen zijn van hem en dat we met hem ook het woord van het licht mogen verspreiden. Heer, uw licht en uw liefde schijnen. Heer, uw licht en uw liefde schijnen. Waar u bent zal de nacht verdwijnen. Jezus, licht van de wereld, vernieuw ons. Levend woord, ja, uw waarheid bevrijdt ons. Schijn in mij, schijn door mij. Kom, Jezus, kom, vul dit land met uw heerlijkheid. Kom, Heilige Geest, stort op ons uw vuur. Zend uw rivier, laat uw heil heel de aard vervullen. Spreek, Heer, uw woord, dat het licht overwint. Heer, ik wil komen in uw nabijheid, uit de schaduwen in uw heerlijkheid. Door het bloed mag ik u toe behoren. Leer mij, toets mij, uw stem wil ik horen. Schijn in mij, schijn door mij. Kom, Jezus, kom, vul dit land met uw heerlijkheid. Kom, Heilige Geest, stort op ons uw vuur. Zend uw rivier, laat uw heil heel de aard vervullen. Spreek, Heer, uw woord, dat het licht overwint. Staan wij oog in oog met u, Heer, daalt uw stralende licht op ons neer. Zichtbaar, tastbaar wordt u in ons leven. U volmaakt wie volkomen zich geven. Schijn in mij, schijn door mij. Kom, Jezus, kom, vul dit land met uw heerlijkheid. Kom, Heilige Geest, stort op ons uw vuur. Zend uw rivier, laat uw heil heel de aard vervullen. Spreek, Heer, uw woord, dat het licht overwint. Geliefde kijkers en luisteraars. Ik zei het al, het gaat vandaag vanuit dat lied Jezus overwinnaar. Daar gaan we ook straks naar luisteren en met elkaar zingen. Met de band van de Lighthouse. Misschien kent u het lied, misschien ook wel helemaal niet. Maar het is een lied dat gaat over Jezus die de overwinnaar is geworden. Ongeëvenaarde kracht ligt in uw naam. Een prachtig lied. En het thema van vanmorgen is: waar hij verschijnt, waar Jezus verschijnt, wordt alles nieuw. Als je wint, bijvoorbeeld aan het einde van een competitie, voetbalcompetitie, dan geeft dat reden tot feest. Dat zie je dan ook op televisie. De voetbalclub die heeft gewonnen, die viert uitbundig feest. En vandaag en gisteren hebben we
en vieren we feest, het Pinksterfeest. En ja, het Pinksterfeest gaat over die uitstorting van de Heilige Geest. De Geest van God, die beloofd is door de Heer Jezus Christus. En die Geest die wordt uitgestort op al Gods kinderen. Door die kracht kun je geloven in God. Door die kracht van de Geest is het mogelijk om te delen in de overwinning die Jezus heeft behaald. En ik wil vanmorgen met u over 2 dingen daarover nadenken. 2 kanten van die overwinning van de Heer Jezus. Jezus overwinnaar. Waarover heeft de Heer Jezus dan overwonnen? Over wie? Op wie heeft de Heer Jezus de overwinning behaald? En dat lied, Jezus overwinnaar, dat geeft eigenlijk gelijk al een eerste antwoord. De duivel, de vijand van God, die is verslagen. De machten van de hel weten wie er regeert. Zo gaat het lied. Toen de Heere God de wereld heeft geschapen, helemaal aan het begin, we lezen dat in Genesis, toen was alles volmaakt. Alles was goed. Ja, en als je hier om je heen kijkt, ja, dan kunnen we er misschien al wel iets bij voorstellen hoe geweldig indrukwekkend God alles had gemaakt. De hele schepping was goed en dan staat er in Gods woord, en God zag dat het goed was. Zeer goed. De mensen die God had geschapen, die leefden dicht bij God. Die hadden een levende relatie met hun schepper. Maar de duivel die was er ook al. En die verleidde de mens om ongehoorzaam te worden. En zo is het kwaad de wereld ingekomen. Ja, de aanzet kwam van Satan. Maar wij mensen hebben er schuld aan. Dus God heeft geen schuld aan het kwaad dat in ons leven is. De ellende in de wereld. De oorlogen verder weg. God heeft geen schuld aan de ellende die u misschien wel in uw eigen leven moet ervaren. En toch is het God die zelf een uitweg, een oplossing biedt om dat kwade te overwinnen. Want weet u hoe dat verder ging in Genesis? Satan had dus de mens verleid. En de mens, Adam en Eva, die hadden gegeten van die verboden vrucht. En dan komt God en weet u wat hij doet? Hij verklaart de duivel de oorlog. God verklaart aan het kwade de oorlog. Want hij zegt, ik zal vijandschap zetten tussen jou, Satan, en mijn nageslacht. Eeuwen later gaat dat in vervulling als hij de Zoon, Jezus Christus, naar de aarde stuurt. God zorgt zelf voor een strijder. Jezus Christus, hij wordt geboren. En door de kracht van de geest van God wordt hij die held, die sterke held, die overwint. Hij baant een weg naar de overwinning en zo gaat het lied ook verder. Elke vijand vlucht, ieder bolwerk valt neer als Jezus gestorven is en als hij weer opstaat uit de dood. Want dat is de manier waarop de Heere Jezus de overwinning behaalt. Wat geen mensenoog had gezien, wat geen mensenoor gehoord had en wat in geen mensenhart was opgeklommen. Niemand kon het bedenken hoe deze Jezus de overwinning zou behalen. Hij komt niet met een groot leger uit de hemel en vaagt het kwade niet weg. Had hij kunnen doen, daar heeft hij alle macht toe. Maar God kiest er in Jezus Christus voor om via de weg van de liefde de overwinning te behalen. Ik geef mijn leven, zegt Jezus. Niemand neemt het van mij af. Niemand heeft daar de macht toe. Ik geef mijn leven vrijwillig. Dat is de liefde
voor u. U die thuis meekijkt. Dat is de liefde waarmee God overwint. Zo verslaat hij dus de vijand. Door volmaakte, zelfverloochenende liefde. Jezus overwinnaar. En zo kan de Heer weer alles nieuw maken. Wat oud en kapot is gegaan. Waar hij verschijnt, wordt alles nieuw. En dat geldt ook voor ons eigen leven. Jezus heeft de dood, heeft het kwade, de Satan heeft hij overwonnen. Maar dat is niet het enige. Dan gaat zijn werk nog steeds door. Want weet u, en jij die meekijkt, ons eigen leven moet ook overwonnen worden. Mijn hart moet overwonnen, overweldigd worden door de kracht van de Heilige Geest. Ons leven, mijn leven en jouw leven moet nieuw gemaakt worden. En als je wint, dat is mooi. Zo werkt dat in de sport. Maar als je overwonnen wordt en je verliest dus, dat is niet gemakkelijk. En zo is het ook als de Heer Jezus zegt, geef je leven aan mij. Overwonnen worden door deze geest is niet gemakkelijk. En wat is dat dan? Hè? Overwonnen worden door de kracht van de geest. Dat heeft alles te maken met loslaten. Loslaten van je eigen wil, van je eigen leven. Want ik weet niet hoe u dat hebt, hoe jij dat hebt, maar als ik naar mezelf kijk, ik heb het liefst de touwtjes in handen. Ik heb het liefst alles onder controle. En ik heb het liefst dat ik mijn eigen fouten repareer. En laat zien aan de mensen om mij heen. Ik kan het zelf wel. Ik red het best. Maar Jezus vraagt, en daarvoor geeft hij zijn geest. Geef je leven aan mij. Vertrouw je hart toe aan mij. En geloof dat ik gestreden heb voor jou. Hij voert de strijd. Hij is overwinnaar geworden. En nu moet jij overwonnen worden door dit evangelie. Ik lees met u een treffend stukje uit de Bijbel. Dat staat in Romeinen 8, vers 2 en 4. Daar staat geschreven hoe dat werkt. Daar schrijft Paulus: wij waren in de macht van de zonde en de dood. Maar de Heilige Geest heeft ons uit die macht bevrijd. En dankzij Jezus Christus krijgen wij het eeuwige leven. Daardoor kunnen wij nu leven zoals God het wil. Want wij worden geleid door de Heilige Geest. En niet meer door onze verkeerde verlangens. Geleid worden door de Heilige Geest en niet meer door je verkeerde verlangens. Dat is wat er gebeurt als de Heilige Geest in je leven komt en daar werkt. Dat betekent dat je je leven in dienst stelt van God. En bereid bent om de minste te zijn. Zo had Jezus ook de overwinning behaald. Niet door kracht of geweld, niet door een groot leger dat uit de hemel kwam. Maar door de minste te zijn. Jezus die zich laat slaan. Jezus die zich laat bespotten. En zo de dood ingaat. Sterft aan een kruis. Die manier van zelfgevende liefde. Dat is de manier die Jezus ook van u en mij vraagt. En hij laat het ook zien als hij nog niet aan het kruis hangt. Als hij samen is met zijn discipelen. Ja, en dan knielt hij bij de Dan knielt hij bij de voeten van zijn leerlingen neer. En dan gaat hij de voeten wassen. Het nederigste werk wat je maar kon bedenken. Dienen. Jezus volgen. Dit is zoals je nieuwe leven dan is. Wie Jezus volgt, volgt ook zijn voorbeeld. En dat kunnen wij niet uit onszelf. Dat zit niet in ons hart.
Gemakkelijker is het om gewoon mee te doen met wat heel veel mensen gewoon doen. Dat werkt voor mij net zo. Mee te doen met de wereld die zonder God is. Die met God geen rekening houdt. Maar zonder God kom je wel bedrogen uit. Laat je overwinnen. En als je dan overwonnen bent, dan is het echt feest. Dat is een feest dat alle ellende in ons leven overwint. Dat is een vreugde die diep in het hart gevoeld kan worden. Want we hebben ervan gelezen. Weet je wat er dan aan de hand is als je bij God hoort? Dan mag je ervan overtuigd zijn, en dat doet de Heilige Geest, die overtuigt je er dan van. Dat niets je nog kan scheiden van die liefde van God in Jezus Christus. Makkelijk is het niet. Maar Jezus zegt tegen zijn volgelingen, en ook vanmorgen tegen u en mij. In de wereld zul je het moeilijk krijgen. Maar heb goede moed. Want ik heb de wereld overwonnen. Jezus overwinnaar. Waar u verschijnt, wordt alles nieuw. Zo wordt het lied ook een geloofsbelijdenis. Een gebed. Heere Jezus, u hebt overwonnen. Overwin ook mij. Van hem is voor eeuwig de heerschappij. Heere, uw troon staat onwankelbaar. Er is geen macht ter wereld die daar nog aan kan tornen, aan uw macht. En dat is het evangelie. Dat je daarin mag delen. Delen in zijn overwinning, zonder dat je er zelf iets aan hebt kunnen doen. En je hoeft alleen maar je hart te geven aan deze overwinnaar. En je hele leven wordt nieuw. Elke dag leven uit de kracht van de Heilige Geest. Want het is wel een dagelijkse strijd. Dat is niet zomaar voorbij. Een strijd die misschien wel elke dag opnieuw begint voor je gevoel. En je begint met goede moed. Heer, ik ga u volgen, maar tegelijkertijd weet je in de loop van de dag. Heere, waar was ik u ook alweer kwijtgeraakt? Waar ben ik u voor de voeten gaan lopen? En dan mag je opnieuw naar de Heere Jezus toe gaan en zeggen, hier ben ik, vergeef me en geef me uw geest om van die kracht te leven. Dan, als je je laat leiden door de geest van God, dan ben je met Jezus overwinnaar. Meer dan overwinnaar. Dat staat in de Bijbel, hè? Meer dan overwinnaars. Want er is niets in de wereld wat je nog kan scheiden van de liefde van God in Jezus Christus. Is het leven dan één groot feest? Dat niet. Maar houd moed. Dat zegt Jezus. Houd moed. Ik hou je vast. Ik heb je stevig beet. Ik geef je geloof door de geest. Die is gekomen. En die wil ook in jouw leven werken. Leef en vertrouw op die kracht. Dat is God. Geef je leven aan hem. En door de kracht van de geest mogen we hem prijzen. In heel ons lied, heel ons leven mogen we hem prijzen. Nu, maar ook in de eeuwigheid. Het leven gaat door in de eeuwigheid. Vertrouw je toe aan hem. Naam boven alle namen. Hoogste Heer, ik prijs u om uw overwinning. De hulde is u gewijd. Halleluja. Amen. We gaan zo direct luisteren naar een lied, maar we hebben ook een collecte. En de gegevens staan in beeld. Waarvoor is de collecte? Nou, die is voor alle onkosten die gemaakt worden door de commissie van het Pinksterfeest. Helaas moest het afgezegd worden in de vorm zoals we het gewend waren in Veenklooster. Er zijn wel kosten gemaakt. En misschien kunnen we ook alvast geld voor een volgend jaar, voor 2021, ophalen om dan weer een feest te organiseren zoals we dat gewend waren om te doen. U kunt uw geld overmaken, van harte aanbevolen. En dan zeggen we het zo heel mooi, God zegent uw gaven en geef met de gulheid van uw hart.
Het volgende lied wat we voor u willen gaan spelen is een lied van Newsboys en dat heet We Believe. En eigenlijk een lied wat enorm toepasselijk is op deze tijd. Het begint met in deze tijd van wanhoop, waar alles wat we kennen twijfel en angst is. Mogen wij geloven. Wij geloven in God, onze Vader, want zo mogen we hem noemen. Wij geloven in Jezus Christus. Wij geloven in de Heilige Geest. Want Hij gaf ons nieuw leven. Wij geloven in de kruisiging. Maar ook geloven wij dat Hij de dood heeft overwonnen. Wij geloven dat Hij is opgestaan. En we geloven dat Hij terug zal komen. Dat we Hem mogen ontmoeten en met Hem mogen praten. En wat een mooie dag zal dat zijn. En dit mogen wij geloven. In this time of desperation, when all we know is doubt and fear, there is only one foundation. We believe, we believe. In this broken generation, when all is dark, you help us see. There is only one salvation. We believe, we believe, we believe in God the Father. We believe in Jesus Christ. We believe in the Holy Spirit, and He's giving us new life. We believe in the crucifixion. We believe that He conquered death. We believe in the resurrection, and He's coming back again. We believe. So let our faith be more than anthems, greater than the songs we sing. And in our weakness and
past ons om de naam van onze grote God te danken voor dit evangelie wat we hebben gehoord. De mogelijkheid om te zingen. En ik stel voor dat we samen in gebed gaan. En de Heere groot maken in ons gebed. Laten we samen bidden. Heere God, Vader, Zoon en Heilige Geest. Wij prijzen uw grote naam. Dat evangelie van u, dat staat geschreven in de Bijbel, dat evangelie ook voor ons is. Dat we mogen leven, dat we kunnen leven vanuit de kracht. Ja, niet van onszelf, maar dat u ons de kracht geeft om u te volgen. En Heer, u hebt niet beloofd dat het gemakkelijk zou zijn. Maar u hebt wel beloofd dat u erbij bent. Alle dagen van ons leven. Tot aan de voleinding van de wereld. Totdat u terug zult komen en alles rechtgezet zal worden door u. God, dank u wel. Dat wij mogen delen in de overwinning die u hebt behaald door uw Zoon. Heer Jezus, dank u wel voor de weg die u bent gegaan. In lijden en sterven. En in de opstanding. En leert u ons om u te volgen. Heilige Geest, wilt u ons de kracht geven om te luisteren naar die stille stem in het hart. Niet onze eigen stem. Niet onze eigen wil. Maar tot eer van uw grote naam te leven. Want u bent het alles waard. Waardig is uw naam. Here, wilt u ons nabij zijn? Als nu het Pinksterfeest is geweest en na deze dag misschien wel het gewone leven weer begint. Een leven vol van bezigheden, misschien wel zorgen, mooie dingen. Wilt u voorgaan? Wilt u ons leiden door de Geest? Here, vul ons. Dank u wel dat dit mogelijk is. Om op deze manier ieder op zijn eigen plek toch verbonden te zijn met elkaar. En Heer, ik bid u, wees met ons. Ga voor ons uit. Zo leggen we alles in uw vaderhand. Wetende dat niets u ontvalt. Dat niets u boven de pet gaat. Ook niet deze tijd van corona. Here, waarin alles anders gaat. Maar bij u is houvast. Geef dat we die vaste grond onder de voeten mogen hebben. Here, wij prijzen u. Wij willen het zeggen met woorden. Maar wilt u het ons ook geven om eruit te leven. Dag in, dag uit. Here, zo brengen we het bij u. Wilt u naar ons gebed horen. En vergeef al onze zonden. Want we hebben het niet verdiend. Maar daarom bidden we het uit genade. En we pleiten op het bloed van uw Zoon Jezus Christus. Hoor ons uit genade. Amen. We zijn alweer bijna aan het einde gekomen van deze dienst. En we vonden het fijn dat u meegeluisterd hebt, meegekeken hebt. En alleen al het feit dat je meegeluisterd hebt en de woorden hebt gehoord die in de Bijbel staan. Alleen dat al maakt van ons gezegende mensen. En die zegen van God, die wens ik u en jou ook van harte toe. Vertrouw je leven aan hem toe. En je zult de zegen van God mogen ervaren. Ga heen in vrede. En laten we dan nu gaan luisteren naar dat prachtige lied. Jezus, overwinnaar. Verschijnt, wordt alles nieuw, want u bevrijdt en geeft leven. Elke storm verstilt door de klank van uw stem. Alles buigt voor Koning Jezus.
ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. De duisternis ligt op door u. De duivel is door u verslagen. Dood, waar is je macht? Waar is je prikkel gebleven? Jezus leeft en ik zal leven. De schepping knielt in diepst ontzag. De hemel juicht voor onze koning. En de machten van de hel weten wie er regeert. Naar boven alle namen hoogste Heer. Voor eeuwig is uw heerschappij. Uw troon staat onwankelbaar. Ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. Voor eeuwig is uw heerschappij. Uw troon staat onwankelbaar. Ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. Naam boven alle namen. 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 Voor eeuwig is uw heerschappij. Uw troon staat onwankelbaar. Ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. Ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. U bent Jezus overwinnaar. U bent Jezus overwinnaar. En met deze prachtige klanken ben we aan de eindkamer van deze bijzondere kerkdienst vanaf Vogelzang staat hier in Vinkleester. Wij hopen dat je ook genoten hebt van deze bijzondere dienst in deze bijzondere tijden. Geen groot feest zaten we wend binnen, maar wel mooi intiem te jaren. Je kunt deze dienst in de rin van de dag nog een keer weer omzien via onze social media kanalen en ook via onze website rtvnof.nl.
Wil je de Pinksterfeesten steunen, zodat ze echt de kosten van dit jaar en volgend jaar weer opnieuw een Pinksterfeest vieren kunnen? Maar dan mij in allen. Ga dan naar pinksterfeest.com en leed daar jouw collectiegelden achter, zodat zij ik opnieuw dit organiseren kunnen. Van Jonne vanaf zo'n horen we tussen Tjenstek hellen op RTV NOF op de televisie, kanaal 20 via Kabel Noord. En voor nu sluiten wij hier wij au. Wij wensen je nog een hele mooie Pinkstermanjita en heel graag tot een andere keer. Doeg! Why you ever chose me has always been a mystery. All my life I've been told I belong at the end of the line, with all the other not quite, with all the never get it right. But it turns out they're the ones you were looking for all this time. 'Cause I'm just a nobody, trying to tell everybody all about somebody who saved my soul. Ever since you read